Dus we zijn begonnen. Ja. De grote kerk wordt gebouwd. Alle materialen komen in huis. Alle kabels, paddenstoelen, hekken, manitoes, hoogwerkers. Als je het goed hebt, heb je ze al gezien rijden in de stad. Mooie roze hoogwerker hebben we deze keer ook erbij. Heel veel werk. Nou, heel veel goede mensen. Dus wij knallen de stad zo vol. Sinds dinsdag wordt er hard gebouwd in de binnenstad. De opbouw van Big Rivers is begonnen. Voor het eerst in tijden staat er dit jaar weer een podium op het Statenplein. Maar het is nog best een logistieke operatie om de weekmarkt heen te bouwen. Het podium gaat er woensdag op. En de vrijdag is gewoon weekmarkt. Zij gaan er om 4 uur af. Er wordt er schoongemaakt. Gaan wij er om 6 uur op. We hebben een uurtje. Dat zijn uitdagingen, maar dat zijn leuke uitdagingen. Zeker als het dan allemaal weer gelukt is. Op zaterdag is het nog erger, want dan moeten we 15:15 draaien met Paul Elstak. Dus die uitdaging is net iets groter, maar dat hebben we het al een keer gedaan. Maar dat gaat goed komen. We hebben er alle vertrouwen in. Met zo'n uitdaging mag je ook wel verwachten dat Big Rivers uitpakt. En dat doen ze. Er komen flink wat bekende namen optreden dit weekend. Danny Vera, Maan, Diggy Dex, Toontje Lager. Maar we hebben natuurlijk ook heel veel andere bandjes die ook heel erg leuk zijn. Kebeng, kleinkunstavond van het Big Rivers Festival. In samenwerking met Door, met stand-up comedians, poëzie en de Amazing Stroopwafels. Ja, dat is zoveel. Het is zoveel. Maar door Statenplein en door de grote markt anders in te richten, hebben we ook meer ruimte gekregen. Dus we kunnen best wat meer mensen gebruiken. Hoor. Past er weer bij. Vorig jaar waren we natuurlijk aardig vol. Maar nu hebben we weer extra ruimte. Dus het gaat goed komen. Met al die artiesten hoopt Big Rivers ook veel bezoekers te trekken. Uit Dordt en daarbuiten. Maar die moeten wel ergens hun fiets kwijt kunnen. Extra fietsenstalling vanuit het festival georganiseerd. Fietsen in de weg staan, zitten we aan de kant. Maar we hebben fietsenstalling op Bergijnhof, Grote Kerk, Grote Markt. Dus daar kun je fietsen kwijt. En maak je vooral geen zorgen om verdwaald te raken op het gratis festival. Er zijn verschillende manieren om je weg te vinden op Big Rivers. Je kan gewoon netjes in de festival-app de plattegrond vinden, in de festivalkrant. Daar staan routepijlen overal, dus je komt er wel uit.